Dus nou pas me begrijp atori voor akkoors. Nou pas me begrijp a fiesti prodo voor akkoors. Nou voorzie me begrijp a fiesti prodo voor bandolin en de bandolezen. Nou voorzie, dus nou pas me begrijp. Meer IMF, ik kon. Dus bandolin en kromosor IMF, want dan kijk hier, de koers daalt. De koers daalt. We zijn bezig te werken. We zijn bezig met de sociaal vangnet. We zijn bezig wegen te maken. Wat is die product? De man doet een heel mooie presentatie, want ze moeten bewijzen. De man doet een presentatie. Is zorg aan een IMF. Kijk hier, koersen dalen. Maar dan, man abdoor, tak IMF, tak aan de journalist ook toe. IMF volgt ook toe social media. P, asrana man eteki bandolin en crew. Maar, va adala is saka. Maar niet eens 2 dagen, nog een prijs. In de winkri saka. Zo dagunya, lek na dagunya wenyang. Va, akurse saka zo. Van 38 kom ik 35. 3 SRD. Maar olino saka. Dus, sana fiesti prodo sa de mij presenteer gi IMF. Terwijl na unu, ede dangano. Alasan diri. Wadra steeg. Faya steeg. Alasan in de winkri steeg tangano. Enige san sa iman bay bunko po even no de insranang. Na wat to grondo en vooral okro. Okro na nga boom voor slijm. Ako bunko po verschrikkelijk. Mensen die trasani. Mensen. Uno gomi. Nanga afisti prodo. Uno vergiti. 7,5 miljoen. Uno vergiti. Friends and family. Uno vergiti. Omen benoemingen. Friends and family. Uno vergiti. Isa omen money de man tekik ba. Isa omen money verdwijnt. You sabi ook to friends and family. You sabi tak a 10 schone vingers sa wasi nga favoriete artiest Whitney Houston. Hi boro ini wara regering sabende. Onder bandolin en crew. Wat doen die mee aan fiesti prodo ja?